Sud-Westie al kent, bent u misschien wel geïnteresseerd om meer te weten over de gevoeligheden van dit ras. Kom mee op ontdekking van dit unieke ras. De West Highland White Terrier is afkomstig uit de bergachtige streek in het westen van Schotland. Hij is waarschijnlijk een witte variant van de Cairn Terrier en de eerste rasstandaard werd opgesteld in 1906. De Westie is tegenwoordig een erg populair hondenras. De Westie heeft een sterk karakter, is levendig en erg moedig. Deze hond is uiterst vriendelijk, vrolijk en houdt van kinderen. Doordat hij bij elk verdacht geluid alarm slaat, is hij ook een prima waakhond. Deze hond past zich goed aan het leven in een appartement, op voorwaarde dat hij voldoende lichaamsbeweging krijgt. De West Highland White Terrier is ongetwijfeld een terrier die het meest geconfronteerd wordt met huidproblemen. Huidinfecties en ontstekingen komen bij dit ras dan ook frequent voor. De Westie is bovendien gekenmerkt door zijn glanzende witte vacht. De witte kleur wordt voornamelijk overgeërfd, maar kan ook beïnvloed worden door weersomstandigheden zoals temperatuur en vochtigheid en door voeding. De Westie heeft een gekende gevoeligheid ter hoogte van zijn heupen en knieën. Zo is dit ras bijvoorbeeld extra gevoelig aan knieluxatie. Deze hond is erg gevoelig voor het ontwikkelen van tandstenen en dit kan zelfs al van op jonge leeftijd optreden. Tot slot kan de Westie een erg kieskeurig hond zijn.